Het is Betula uterus. Die is donkerder dan de Betula pubescens. Die is bijna rood. En behaard is de pubescens. Dat is deze niet. Betula uterus. Crateris lavillae. Bruine. Ronde knopjes. Grove groei. Crateris lavillae. Crateris lavillae. Dan is dit de Platanus orientalis. Die heeft een beetje grovige groei. Platanus orientalis. Petula pendula. Dit is 33. Petula pendula. Petula uterus. De grove vorkjes. Hoekige groeiwijze. Behaarde knoppies. Tilia platyphyllos. Sorbus. Aucuparia. Grijzig behaarde knop. Bruna cirulata. Lichtbruin, bijna gelig. Dit is ook weer een populus. Canadensis Azer Negundo. Tilia Europea. Rode knopjes. Tilia Europea. Capinus Betulus. Om en om. Ook roodachtig. Tremula. Dit was die niet, toch? Dit was die niet. Tremula, die is donkerder. Tremula. Populus nigra italica. Meer bruinige knoppies. Populus nigra italica. En de Populus canadensis. Met de groene knopjes. Populus canadensis. Quercus ilex. Deze heb gestilde Populus alfatinosa. Salix. Canis chrysocoma. Spirea van Houti. Allemaal kleine knopjes. Dit was dan de Hydrangea macrophylla. Ja. Hydrangea serrata. De Hydrangea. Deze heeft twee kleine trosjes dan. Twee kleine trosjes Hydrangea. Serrata. Nee, dit is de Arborescens. Rata. Serrata. De Ribus sanguinea met de zwarte kaarsjes. Hij is groen en rood. Gisteren vulgare. Oh, de Adidas. Pootjes. Knopjes. Om en om. Lopen zo en dan weer zo. Ook een die Gusten vulgare.
ook om en om. Vier Burnham, Kalsefalen. Vier Burnham, Kalsefalen. Kalikapa, Podeneri. Middelvingers. Profusion. Viburnum Lantana. Viburnum Lantana. Kijk, dit is herstel. Dit is dus de Lantana. De Viburnum Lantana. Echt van die lange liggende knopjes. Azer Compester. Azer